zijn staat, die tot een tijd onze vrijheid weer verstreden. Ziet hoe hij draaft met geweld, deze om ons speelt, om ons bloed en op onze steden. O, de Spaanse trommels slaan, hoor maar als trompetten, trommelen toch bewaren. Goedendag dames en heren, van harte welkom allemaal. Ik ben al heel veel sfeer op het prachtige lied uit de 16e eeuw, als het goed is. Het Zeeuws-Frans Kamerkoor heeft het lied gebracht en ze treden nog een aantal keren op met liederen uit die tijd en een beetje later. Ik wil jullie hartelijk welkom heten namens het bestuur van het bolwerk in IJsselijk. Er was een staakt het vuur tussen de Republiek en Spanje. Dit was tegengezien van prins Maurits, maar werd vooral gepropageerd door Johan van Oldenbarneveld, de belangrijkste man in de Staten-Generaal. Deze periode was wel een grote stimulans voor de opnooiing van de Republiek. Op het 12-jarig bestand der Verenigde Nederlanden een gedicht van Joost van de Vondel. De hemel, krijgenzat, erbarmt zich onze kwalen. Kastilje wordt beweegd de vrede ons aan te bieden. De staten lenend oog, die zwijgt verwonderd zien. Het vredemakend volk genaken onze palen. Na onderling gesprek, opschorsing en lang dralen, vergunnen haar bestand van jaren 2 en 10. Ons land is niet altijd geweest zoals het nu is. Dat klinkt gek. Maar 500 jaar geleden zijn de grenzen en de steden anders. Wat we tegenwoordig België, Nederland en Luxemburg noemen, heet in dat moment de Nederlanden. De Nederlanden zijn nog geen onafhankelijk land. Ze horen bij het enorme Spaanse Rijk, dat geregeerd wordt door de machtige keizer Karel V. Zijn familie, de Habsburgers, heeft dankzij huwelijken en veroveringen zoveel land in bezit dat het rijk zelf groter is dan dat van de Romeinen. Hierdoor is Karel V niet alleen de baas van de Nederlanden, maar ook van Spanje, Italië en de Duitse koninkrijken. Keizer Karel vindt het geloof in God erg belangrijk. Malkander trouwelijk giet de hand in godesvrees altijd. Die herstel van ons keren kan nu over de tiran. Die herstel van ons keren kan nu over de tiran. Ik zou bijna een grapje maken. Die strijd verloren net. Ik sta hier naast Marga Vermu en Erik van Merrienboer. Twee hoogwaardigheidsbekleders. Het is niet voor niks dat jullie een elitegarde hebben meegekregen voor de beveiliging. De Bolgerij uit Bergen op Zoom. 400 jaar geleden, op 23 april, is prins Maurits overleden. Het museum, het bolwerk, is aan die 80-jarige oorlog gewijd. Maar wat heeft dat voor Zeeuws-Vlaanderen betekend? Nou, heel veel, omdat Maurits is hier veel geweest. En voor Maurits was Zeeuws-Vlaanderen misschien wel, denk ik, het belangrijkste strijdtoneel in die strijd tegen de Spanjaarden. Dag op! Op!
Jij kan door. Jij kan door. Nu.